Steve Plus bestaat uit 7 onderdelen. Klik de zwarte aantrekkoker, ook wel Steve Plus Easy On genoemd, vast in de groene basis. Controleer of de pushbuttons goed vastgeklikt zijn. Een handvat bestaat uit 2 buisdelen. Schuif de delen een stukje in elkaar, druk de pushbutton in en schuif ze verder in elkaar. Stel de gewenste hoogte in en draai de borgring vast. Klik de handvatten met de handgrepen van u af vast in de groene basis. Controleer of de pushbuttons goed vastzitten. De hoogte van de handvatten is verstelbaar. Draai de borgring los. Druk de pushbutton in en schuif de buisdelen op de gewenste hoogte. Nadat de pushbutton in het gewenste gat zit, draait u de borgring vast.